Welkom bij de tweede uitsturing bij Doch het van niet warp vanuit Koudem. En Koudem, hebben wij de zin aan? Dat mag je graag jaren na de nederlaag die wij ouder rond weekend maken hebben met de voetballerij. Toch leuk dat er enthousiasme is nog. We hebben juist er een vraag rond en die vraag die wie waar moet Koudem op inzetten in de komende jaren? We hebben er een aantal leuke reacties op gekregen. Bedankt ervoor overigens. Wenningen voor starters, wie een van de meningen. Meer onlis plakken voor de boten. En niks verhoor want Koudem is prachtig zo. Dus helemaal niks vandaan. Uiteraard kun je hem nog steeds mailen voor reacties naar difdd@koudem.nl. Vanzelfs hebben we Joet, ik weer een kok. Die zal een prachtige meal voor u bereiden. En dit keer is het Gerrit, kok van Bij Mij Kunstcafé. En Gerrit, welkom. Ik heb begrepen, en dat is wel een heel leuk detail, dat ben sinds 3 hele weken officieel Koudemer Bjensje worden. En hoe viel dat? Nou, ik ben parttime Koudemer geworden, want ik werk een aantal dagen in Koudemer en een aantal dagen in Amsterdam en het bevalt uitstekend. En waar gaat de voorkeur naar uit? De combinatie. Nee toch, zeg nou even Koudem. Ik wil best Koudem zeggen, maar dan lieg ik. Oké. Nou, we gaan gauw over op het eten. Wat ga je vandaag voor ons maken? Hè? Want we gaan de tweede gang in van het 5-gangen menu. Wat ga je voor ons bereiden? Omdat we een kunstcafé zijn, vonden we het leuk om een 3-luik te maken. Dus en een vlees, en een vis, en een vegetarisch gerecht. En dat wordt dus geserveerd als een 3-luik. Nou, ik zou in ieder geval zeggen, heel veel succes ermee. Dankjewel. Ik hoop dat het allemaal lukt binnen de tijd, maar het komt vast goed. Succes! Dankjewel. Het thema van de tweede uitsturing is duurzaamheid in de agrarische sector. Van oudsher is Koudem een agrarisch dorp. Veehouders en tuinkers wien er in overvloed. Maar joe te dai is dat helaas net meer zo. Er binnen op het moment nog maar 2 beroepstuinkers. En het aantal boerderijen is behoorlijk slonken. De boerderijen die er nou nog binnen vrij grut worden. En boeren lieten zich helpen door robots. Terwijl orenboeren daar we niks van hebben moeten. Joet hebben wij om tafel 2 partijen. En willen wij graag weten wat hier nou van beide kanten sjuggen naar een duurzame toekomst. Rondom Koudem is de agrarische sector nog goed aanwezig. Pleersen gaan van huid op zongen, liekers bij de familie Huytema. Hoe oors liet het burkje op een plaats dat de robot het pad van het werk oernam had. Ze agiert in de vrije loopstal van Piet Zonderland. Naast de kei is de tuinbouw van Koudem een wichtige werkjouwerwest in de oude jaren. De Koudemers staan bekend om haar skimpnamen Koudemer Bjenses. De familie van der Wal tunkert soms jaren op hetzelfde plak. Deze kant van de Zonreeg, dat Koudem opluidt, bestiert uit vruchtbare grond die hier in de ijstijden deellijn is. Ons ziet ze van der Wal de vraag wat er zo bijzonder is aan de Koudemer grond. Het bijzondere aan deze grond is gewoon, wij nemen het zwart zon. En er zit een soort humus in en dat is uniek hier. Dat vind je eigenlijk nergens. De tweede tunker die Koudem nog riek is, vinden wij bij welgelegen. Zullen we er nog achter komen hoe het nou zit met die Koudem met Bjenses en wat er nou zo bijzonder aan is? We spelen weer het bekende spul Kopspiekers. En dit keer hebben we Tjerkje Pries en Teeke Ipma. Welkom. En Tjerkje die kennen we vooral als de vrouw. Hè? Dus eigenlijk de spin in het web bij de voetballerij de Oeverzwaluwen. Een prachtige vereniging. Ik voor de volleybal en tennis. En dan moet ik net in je 40 gymnastiek. Wat dus daar al bij de Oeverzwaluwen? Ik zit in de jeugdcommissie.
Dus de activiteiten organiseer ik. Ik zou zeggen, ik wens hij heel soort succes. En dan heeft als tegenstander, nou ja, moet ik hem eigenlijk nog aankondigen. Ja. Wie kent hem net? Hè? Wie kent hem net? Teken maar de pet. Hè? Ja, dat is al onbekend. Ja, Teken, dan wist ik, nou ja, best nog steeds, hoop ik. Grut Oranje fan. Ja, helaas is dat een beetje triest ouder. En Hesto, ja, je moet weten, hij had vlaggetjes wie om een auto, in een auto, om het huis. Heeft dat al even heel inmiddels? Ja, het is verbrand. Daar kan ik me wel iets bij voorstellen. En hoe zit het nou met die gevoel? Nou ja, hoeft nog twee proberen tweeën. Dan klaar je het weer helemaal opnieuw aan. Plakken we misschien wel wat de vlagjes die trokken hebben, plakken we om elkaar. Dat kan uitkelen. Wat kan je of net dan? Zo is dat. Zo is dat. En Nou, dan pakken we een van de zwaluwen erbij. Die kan ik altijd gebruiken, net dan. vind ik. Hij is groot gelijk. Maar we houden op hoe dat raad voetballerij. Want we hebben nou al een kleer mee, dacht ik. Hè? Maar Oranje. Ik heb nog wel even één dingetje. Want ja, we hebben normaal gesproken hier 2 hamers lezen. En ik wil die Tjerkje ook wel eventjes... Ja, alsjeblieft. Maar voor die is het even... nou, nee, ik heb hem niet zoals voor die. Want mijn zoon die zei, ja, hij is altijd ontimmering en dat oefenen het flink oefening kent. Dus dat vinden wij net eerlijk. En ik moet even voor de vrouw opkomen, jongens. Dus wat hebben wij verzonnen? Mijn zoon zei, hij moet hem wel even gebruiken. Dus bij deze, maar... Aan beet houden. Nee. En hij mag ik net stikken. Oh, dat wordt moeilijk. Dat wordt moeilijk. En een lied spikkertje, denk ik. Ja, ik wil samen met jou praten. Als hem 1 keer raakt, hè, misschien is wel een goed antwoordje, dan mag je voor mij een iets groter exemplaar. Ja? Maar we gaan gauw naar de vragen, want je weet een beetje hoe het werkt. Ja, toeter die moet er wel even bij uiteraard. Je krijgt een meer keuzevraag. Jouw eerste antwoorden erbij. Als ik volledig uitpraat met mijn antwoorden, mag je hem toeterjaatje met witten. En dan mag je met antwoord aan. Dus ik zou zeggen, geen vragen meer? Dan kunnen we los. Vragen. Vooral de sperzibiensies uit Kouden binnen al jarenlang tot 4 in de omtrek zeer gewild. Als teken daarvan kregen de inwoners van Koudem de bijnamen Bientjes. Welke slogan jet bij de Koudemer Bientjes? Is dat A, dubbele witte zonder trieën? Is dat B, dubbele witte met trieën? Of C, enkele witte zonder trieën? Dan mag het toeterd worden. Ja, we beloven nou. Hallo? Ja, doe je het eerst. Nou, zie het maar. Nou, ik hoop zonder 3, want Ja, maar er binnen 2 antwoorden zonder trieën. Is het nou de dubbele witte of is het de enkele witte? dubbele witte. Dubbele witte. Helemaal correct. Sla maar. Ja, rammen. Ja. Juist. Ja, Hey. Hartstikke mooi. De vraag 2. In 2004 kreeg de tuinbouw in Koudem een nieuwe impuls. Directe aanleiding daarvan wie het instorten van een kassencomplex op een van de landerijen. De massale hulp vanuit het dorp bij het oppuinrommen wie geweldig. Wat wie de namen van de toen oprichten werkgroep die de belangen behartigde van de tuinkers? Is dat A, de NOTB? Is dat B, Vendu Tivoli? Of is dat C, Koudemer Bientjes? Weggelijk. Nou, ik ben even... jongens, wie eerst? Ik heb het even net zo snel... Ja, super. Sla maar. Ik zou zeggen... Ja, de meest... Oh, dat is hem zeker. Excuus. Ik weet gewoon dat ze het weet, dus het komt clear. Zie het eens. B. Helemaal goed. Vendu Tivoli. Nou, sla maar. Alsjeblieft. Super. Ja, van mij doet die tuiter het net. Zijn we weer lief? Ruim maar even. Volgens mij... Het net. Heel uit de man van, maar die tuiter van mij doen het net. Doen het. Ja. Zo kennen we er nog wel een peer. Ja. Vraag 3. De werkgroep Duurzaam Koudem het onderzoek dient naar mestvergisting en de haalbaarheid van een gezamenlijke mestvergistingsinstallatie voor de Koudemer boeren. Een voordeel is dat de verwerkte mest oer het laan uittreden worden kan en minder stank oplevert. Een oorvoordeel hiervoor is A.
dat het goedkoper is. B. Het levert duurzame energie op. Of C. Het gas wordt er volle grienen van. Ja, nou doen we het. Dat wie... Nou, nou staat het antwoord verkeerd wij erbij denken. En wat wie dat ik alweer? Ja, dat weet ik het. Ja, houdt niks, jongen. Maar het klopt, het levert duurzame energie op. Jongen, ik zou zeggen, ja, om een klet. Nou, met 2 handen, denk. Ja. Zo. Ah, super, super. Uiteraard hebben wij, het talent van Koudem. En, oh, dat is ik zo. Ik geef van de haak op het taak. Zenuwen, jongen, sorry. Ik pak even de lotte erbij. En we zullen even zien. Ja, dan moet ik even een goede kant. Godverdikke. Ja, dit is echt typisch Koudemers, hè? Dus even zien. 11. Nou, Tiek. Ja, Hey, de dames hebben gewonnen. Gefeliciteerd. En nou geven we naar het talent van Koudem natuurlijk. Ik wil zo graag naar hem daar. Koudem het naar Libben. En door goede samenwerking met de muziekscholen binnen er iedere jaar weer een soort jongeren die graag blazen willen. Een aantal van die jongeren die kennen alvast een mooi oefening en ze doet echt geweldig al bij het jeugdorkest. Ik zou zeggen, hier is de groep Nijlibben en blaas u ze eruit. Iedere dag hebben we deze week een columnist. Deze keer is het Ietje Hettinga. Boer. Dus dat was boer worden, zei het je met doe. Fjouwerjerige beppen zitten naar de vraag wat er worden wordt. Nee, zei er, ik wil geen boer worden, ik wil een boer wezen. En het frappante weer dat er achteraan zei dat er heitje robots te verudien en dat er zelfs de kei melken wordt. Jo worden dus geen boer, jo binnenboer. En hetzelfde geldt voor tunker en fisker. Boer zoekt vrouw. Nederland voor de buis. Waarom? Om het leven te beleven van het platteland. En hokker boer ziet die vrouw. Al was er gewoon een man om van te houden en is een boer trok eens wel een dwarseme pater. Hoe dwarsam die boer en die tunker en die fisker is, hij stelde ervoor oppassen dat er zijn werk op een dwarsame wijze uitviert.
wil zee en ierde hem nog langer taggedien blijven. Wij moeten er met elkaar voor zorgen dat de taal kijkcijfers omzet wordt in ietscijfers. In ietscijfers van duurzame producten van de streek. Dit is in Koudem beginnen, dat scheelt ik een hele hoop energie. Misschien moeten wij harren nog wel het meest koesteren. De boeren die het net boeren binnen, maar de boeren die het net boeren worden, maar het binnen. De traaie pilders van uw libben. De boer, de visker en de tunker. Harren hega. Net alleen nog op de televisie. Ja, en dan zitten we hier aan tafel. Maar hoe kan dat, jongens? Hij ziet zijn Henk, jongen, die zou hier ik wezen. Ja, het is met die ouderwetse boeren, joh. Maar dit is melken voor het hier komen. De moderne zit er lang naast, dus bij die oude. Waar hebben ze iets, Henk? Oh, die komt er. Oh, blikstinder. Even maar de hobby bezig. Ik dacht, wat is dit? Ja, even met de hobby bezig. Even met de hobby bezig. Ja. En wat is die hobby dan wel? Nou, als je nou een mooie kou naar de kouwering, ja, dat maak ik wel graag van. Oké. Maar dit, jongen, dit is een monsterkoop. Wat heeft hij met die? Nou, we hebben wat sleepmiddel in, want hij is nog wel heel rustig. Maar nee, maar hij is bent en nou ja, kleren, we komen wel eens op een keuring met hem. En nou ja, hij bedaart hem aardig. Hartstikke mooi. En er komt nog een kerel aan. Geweldig. Uw naaitalent komt er ook aan. Dat hoop ik dat ik een winnaar word. Ja, al wacht hij. Prachtig. Maar heeft ik tijd voor een interview even of ben dat te druk, joh? Ik zal even jaren. Ja, was een moe nemen. Hij is ook zo'n mooi poest, Piet. Nee, ik heb ze net zo mooi poes, maar ik heb ze zo mooi ik net. Ik moet eerlijk zeggen, dit is wel een hele erg mooie kou. Maar dan heeft ik een tijd te melken of zo, uit de vergadering, of niet, Piet? Nou, dat is een van mijn dingen die ik erbij doe, ja. Ja, maar dat... boerwerken is toch het allerbelangrijkste. Ja, dat is het verschil, hè. De robotboer en de ouderwetse hobbyboer. Nou, zo hobbymatig is Sietse Henk ik net mee bezig. Hè? Want volgens mij zit er wel aardig heeg in de regio bij de boeren, of net, Sietse Henk? Nou ja, we doen ons best. Maar ik hoef net honderden koeien of keitenmelk en dat hoeft voor mij net. 50, 60, 70 is mij best genoeg. En dan is nog een keuringje en wat willen, maar komen we er ik wel. Hoe stel je dat je maar een beetje minder tevreden is dan Piet? Ja, Piet is misschien net zo gauw tevreden. Ja, nee, maar honderden hoeft voor mij ik net. Ja, maar een paar honderd, dat vind ik al aardig wat. Ja. Maar wat is nou het grote verschil? Piet heeft een robot en Donet. Nee, ik moet 2 keer thuis moet ik nog melken. Ik moet morgens, nou ja, ik ben net zo bediend, maar Jelwe zon, dan kom ik eens een keer uit de eind en dan moet je zelf even melken, ja. Ja, en dan draai ik me nog een keer om. En ja, dan looit hij misschien wel tot 8 uur later en ja. Nou, dat zou jij echt nooit meer uit. Dat wordt helemaal mooi. Nee, maar wat dat is nou het dwarsemus voor je als boer? Wat zei dat? Ja, bij mij is het vooral zuinig geweest op mijn kei. Je hebt een keeltje, je zit een licht keeltje, daar moet je 2 hier op wachten dat er melken houdt. En dan wil je hem, ja, lauwste 5, 6, 7, 8 hier nog melken. Ja. En ja, dat zou van Piet ik hielden, maar ja, je bent gewoon zuinig met je materiaal. En dat is bij mij het vee-verhaal. Oké. Ja. En Piet, dwarsemus voor jou? Nou, bij mij eigenlijk het complete verhaal er ik omheen. Wij hebben hier wat lieden, 4 jaar geleden, hebben wij een nieuwe stal gebouwd. En die hebben dus dwars gebouwd. Dat houdt in dat we rekening houden hebben met het verminderen van de ammoniakemissie. En dat de kei een soort ruimte heeft. En dat zij kiezen kunnen wat zij het lauwste binnen. Wij nemen dat dan een vrije keuzestal. Maar dat is bij Sietse Henk de Riksa, want die heeft een vrije keuze lang, toch? Grijden. Ja, als het zien we daar een beetje mooi waar is, ja, we maken het niks uit, maar ze gaan naar buiten en dan moeten ze hun kastje maar bij elkaar happen. En dan hel ik ze jongens weer eens op en dan melk ik weer even. Dus we hebben krijgen de koude met bientjes en we hebben koude met malken. Ja, het is eigenlijk staan zo'n ik wil koude met malken. Ben we daar ook wel van voor. Daar ben ik heel erg voor. Dan hebben we een mooi nice streekproduct, toch? En dat is de oproep van ietsje, van laten we hier in Koudem beginnen. Dus dat je een locatie maakt bij het paard. Ja. Nou, en de Koudemers die hellen daar hun malken, dan komt dat helemaal goed. Je stiet nou een loodsleger op de Galamedam, dan kan de fabriek wel weer in. Dan ben we helemaal wat klaar. Nou, en er is al een naam bedacht. Dat is in het dwarpvisie al een keer naar voren gekomen. En dat is de Graaidvogelmalken. Nou, dat is helemaal klaar. Meestal bevinden je ter plekke naar je dingen uit. Sietse Henk en Piet, hartstikke bedankt dat je me hier even wat over vertellen wonen. En dan geven we over naar Bianca. Ja, fantastisch.
Ik zit hier bij het gerucht en ik zie dat het er heerlijk uitziet, Gerrit. Daar heeft er iets prachtigs van maken. Wij gaan dit straks serveren bij de tafelgasten. En ik zou zeggen, wil je hem dit recept straks nalezen, dan kan dit op het gastenboek van www.koudem.nl. Of je hem kennen, dan ben ik het even kwijt, jongens. Nee, dat is het. Daar kan je me dus, daar kan je me op veromsjen. En wij gaan het straks eventjes uitdelen, uitserveren. En we hebben nog even een vraag. En de vraag van de dag is Joet. Vooral in de Lietsere agrarische kernen liggen kansen op een energie-neutrale gemeenschap. Maar hoe doe jou dat? Hoe gaan de oren dwarpen hier mooi om? Ik zou zeggen, je moet nog even luisteren naar je lippen. En je kan de mail sturen van deze vraag naar difdd@kouden.nl of inderdaad het gastenboek www.kouden.nl. En ik zou zeggen, je eet smakelijk. Ontmoen.